Ik ga even een aangifte doen tegen meneer Wilders. Ik was ervan choqueerd, om eerlijk te zijn. Maar daar ben zelf ik net vies van chockeren, maar dit vind je dan toch oors? Ik heb het zeg maar gedaan als artiest zijnde, gewoon om het een beetje chockerend over te brengen, zodat de mensen naar kijken. Maar dit is gewoon realiteit. Dit is geen artistiek gebeuren, dit is geen film, dit is geen videoclip. Dit is gewoon waarheid en dit is gewoon opzetten tot haat. Nou, wist je iemand onbekende hier op het politiebureau, want je wist juist direct, hè? Ze hebben me opgehaald voor de wapens die te zien waren in mijn videoclip. Nou, wij willen gewoon hoe dan ook geen wapens in het verkeer hebben. En bij het zien van deze beelden hebben we gezegd, we willen direct de eigenaar van die wapens willen wij aanspreken erop. We hebben hem aangehouden en uiteindelijk op aanwijzing van hem hebben wij in een loods de 3 wapens gevonden. Dat waren gewoon acteerwapens, waren gewoon neppenwapens die op echt lijken. En ik vind het een beetje belachelijk eigenlijk, want er zijn zoveel videoclips en zoveel series en films waar nepwapens te zien zijn. En dit was gewoon een beetje pesterij, denk ik, maar ja, maakt niet uit. Kan ik wel hebben. Nee, kan ik wel hebben. Hij is inmiddels vrij, maar het betekent wel dat we procesverbaal tegen hem opmaken. Want als we kijken naar de wapens, dan lijken ze bijzonder goed op echte wapens. Ja, we noemen dat, ze zijn voor afdreiging geschikt, dus ze zijn er zeer echt aan de buitenkant. Heel veel mensen die zulke dingen gebruiken in films en video's, als je nou echt iedereen moet gaan aanhouden voor elke serie, ja, dan kom je niet ver. Nee, kijk, alles is natuurlijk een ondoenlijke zaak, maar als we duidelijk erop getipt wordt, duidelijk erop gewezen worden, dan laten we het niet liggen. Zit er al meer op het programma Farhosni, videoclips? Ja. Er komt een hele leuke videoclip aan. We gaan gewoon verder en de volgende videoclip heet Nederland, ik hou van je. En mensen maken zich druk over die schot en dat gaan we ook duidelijk maken, want de videoclip gaat precies vanaf daar verder. En als je op watersketten is of het Wilders is of net? Ja, precies. Wordt het dezelfde sfeer of wat oors? Nee, het is niet hetzelfde. We gaan 180 graden draaien. Ja, dat is echt heel anders.